Galop! Goed zo. Maar die luisterde flink. Dat verschil merkt echt niet tussen galop. Ik kan aan het filmen, hè. Galop! Hé! Ja, dat kan ook. Oh! Oh, my. Galop! Hup! Galop! Ja! Oh, schattig! Ik heb dat gefilmd. Oh my god, kijk, schattig! Dat is veel minder warm dan als Die vindt dat super leuk. ja, ziet dat heel dat kopje omhoog, man. En weet je wat dat ook tof is voor ons? Dat we weten dat we controle hebben. Godverdomme, ik ben